Hi. Ho ho. Ho ho. Ho ho. En welkom bij de kerstaflevering van Scheldemondig. Ja, met een speciale passie vandaag, hè? Ja, de kerstpassie. En met, Met Kenny en Jan. gelukkig, Ja. niet in mijn eentje, maar met z'n drietjes. Ja, dat is een keer wat anders, hè? Vandaag met z'n Gelukkig. drieën en studio is versierd. Prachtig. Ziet Ja. er goed uit. En jij hebt ook iets moois tegengekomen deze week, hoorde ik. Ja, het was eigenlijk wel iets heel speciaals. Ja, ik liep over straat en ik had cameraman mee en ja, ik kwam gewoon iets bijzonders tegen. Ik zei, hey, daar moet ik even naartoe. En wat was het dan? Ja, ik kan er heel veel over vertellen, maar ik denk dat we gewoon even moeten kijken, toch? Nou, laten Nou, we ik ben wel benieuwd. Het is iets in kerstsfeer. Nou, dat denk ik wel, hè. Goeiedag. Goeiedag. Ja, ik liep voorbij en ik zag een bijzondere kerstboom staan bij jou binnen. Kan dat Ja. kloppen? Dat klopt. Ja. Zouden wij eens een kijkje mogen nemen? Ja, tuurlijk. Kom er maar binnen. Dit is de boom. Bijzonder. Bijzondere boom. Kun je er eens iets over vertellen? Nou, dit is dus mijn bijzondere kerstboom met heel veel verschillende dingen erin. En het is eigenlijk een soort van uit de hand gelopen kersthobby. Kan je eens vertellen wat er allemaal in hangt? Ja, verschillende dingen. Van voertuigen tot beesten, tot groentes, tot ja, echt van alles. Van heel traditioneel kerst, van hele oude ballen tot, ja, noem het maar. Bedenk iets en het hangt er wel in. Waarom heb je een witte boom? Nou, ik vind als je een nepboom zet, dat het dan ook echt nep moet zijn. Dus niet de illusie willen wekken dat het een groene boom is, een echte kerstboom. Want het is gewoon een nepboom, dus vandaar de witte nepboom. Zit er een verhaal achter de boom? Nou ja, deze boom is nieuw. Dit jaar gekregen voor mijn verjaardag. Ik ben in september jarig en ik dacht, wat wil ik hebben? Nou, een nieuwe boom, zodat ik weer kan uitbreiden. Dat is eigenlijk het verhaal achter mijn boom. En ja, ik ga veel winkels af, kringlopen vooral, om te kijken of ik nog leuke nieuwe balletjes kan scoren of dingen die ik nog niet heb. Zeg je de boom gelijk na je verjaardag? Nee, tweede weekend oktober. Dat is elk jaar standaard. Dan zet ik het samen met een vriendin op. Zij haakt de ballen erin, of tenminste de haakjes in de ballen. En ik hang ze erin. Tot wanneer laat je de boom staan? Zeker tot februari. Dat is het wel waard qua werk. Dan wens ik je een fijne kerst en veel plezier met de mooie kerstboom. Hey, wauw, dat zag er gezellig uit, zeg. Ja, het was een bijzondere boom. Er hing echt alles in. Ja, van appels tot gewone ballen, speciale ballen, blote fruit. Ja, ik weet gewoon niet wat er allemaal in hing, Jan. Ja, maar ik ga zeker kijken met kerstmis. Hey, maar die kerstbomen, ja, die was al wit, hè. Maar hoe zat het ook weer met die kerstbomen en kerst? Is dat een speciale reden voor eigenlijk? Ja, een boom die werd vroeger voor de christenen al bij de Germanen gebruikt om het soort kerstmis toen te vieren. Tussen het donkere wat afgesloten wordt en het lichte wat komt. Heeft alles te maken met de zonnewende. Hè, dus in december, dat je weer van kortere nachten naar van langere nachten naar korte nachten gaat en kortere dagen. En een boom, een spar bijvoorbeeld, of een den, is groen. En dat wisten de Germanen natuurlijk ook. En later hebben de christenen dat overgenomen om dat te vieren met het kerstmis, net als de Germanen, om die groene boom in huis te zetten. Oké, goh. Ja, en dan hebben we het over vroeger. Hè, hoe het er vroeger ging. Dan ben ik eigenlijk ook wel eens benieuwd wat er nou eigenlijk vroeger zat met het eten. Want ja, kerstmis draait eigenlijk ook om heel veel eten volgens mij. Hè? Ja, zeker. Hoe was dat vroeger, Jan? Nou, vroeger dan schoten ze natuurlijk een bok of een rund of ze vingen een vogel. En die gingen ze dan slachten. En die konden ze dan natuurlijk mooi gebruiken om op te eten.
Vandaar dat de mensen nou nog in deze maanden jagen en zo, hè. Komt allemaal weer terug, dat was vroeger in de historie ook. Dus staat er ook op het kerstmaal fazant, ree, hert, noem maar op. En ja, jullie zitten kijken zo van dat jullie er wel zin in hebben. Nou ja, eten gaat er toch altijd in. Vertel jij eens. Of niet, Angela? Dat is zeker waar. En, maar niet alleen maar ook zoetigheid, hè? Heel veel zoetigheid. Ja, dat is heel natuurlijk voor dames is dat natuurlijk zeker een bezigheid om zoetigheid te eten. Heel lekker. Ja, we hebben een dame in ons midden, dus we moeten toch een beetje... Ja, maar vertel nou eens waar jullie naartoe willen. Nou, iets heel erg lekkers. Ja, nou, ik geloof dat in de tussentijd wordt er iets heel lekkers bereid door onze huiskok. Dus ja, nou, laten we eens kijken of die al een beetje een eindje ver is. Oh, daar ben ik benieuwd. Ja, en of we er nog wat van kunnen zien ook. Komt het uit de lucht? Of nee, uit de dingen? maar laten we even kijken. Ja, laten we even kijken. Nou, we zullen zien. Hey, hallo daar in de studio. We gaan vandaag een heerlijke kersttaart maken. En wel, om precies te zijn, een chocoladebrownietaart met gedroogde cranberries. Nou, ik heb deze al een klein beetje voorbereid. We hebben gewoon heel simpel eieren, suiker gemengd, een klein beetje schuim geklopt. Doe daar een klein beetje melk bij. Bloem, cacaopoeder, snufje zout. En uiteraard chocolade. Deze, die heb ik inmiddels gebakken. Die ga ik nu doorsnijden. Daar gaan we een chocoladeganache op doen. Nou, ik zie jullie straks nog en dan geef ik een kleine update. Nou, dat gaat er vast heel goed uitzien. Nou, ik heb er al zin in. Ja, het water komt in mijn mond, zeg, als je dat zo ziet. Ja, En het klopt wel, hè, kerstmis en eten, dat... Ja, dat hoort helemaal bij de kerst weer, hè? Ja. Ja, en, maar hoe zou dat eigenlijk ergens anders gaan? Met andere mensen? Nou, ik ben, net als jij, ben ik op pad geweest in Oostburg bij, hoe heet het ook alweer? Oh, Life and Garden bedoel je? Ja, tuurlijk, Life and Garden. En dan ben ik heel vriendelijk ontvangen. En er kwamen mensen, die kwamen dus voor de camera vertellen hoe dat ze de kerstmis beleefden. En daar zijn filmpjes van gemaakt. Oh, wat leuk. Nou, ik ben blij dat je er blij mee bent dat we Ja. een film gaan ja, kijken. maar ik ben benieuwd wat je ervan gemaakt hebt. Ja. Ja, met de camera mensen, hè. Rosette Rijk Aas. En ik ben hier op deze plaats geboren en getogen. En ik zit al volgend jaar 65 jaar in het vak. En hoe viert u kerst? Nou, samen met de kinderen en de kleinkinderen. Gezellige avond en middag. Lekker gezamenlijk eten. Koffie met gebak en dan allerlei hapjes en drankjes. Dus echt als een ontspannen dag eigenlijk. Jingle bell, Jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Ja, beste inwoners van de gemeente Sluis. Sinds 6 oktober mag ik in de gemeente Sluis burgemeester zijn. Een schitterende gemeente. En in de afgelopen maanden heb ik al enorm veel mensen ontmoet. Nou, ik heb heel veel vrijwilligers ontmoet, mensen van de dorpsraden. Ik heb huwelijksjubilerende echtparen ontmoet, ondernemers, heel veel mensen. Nou, bij al die mensen ben ik enorm warm welkom geheten. Nou, dat heeft me natuurlijk heel veel goeds gedaan. En als ik dan denk aan het warme welkom, dan besef ik zeker in deze kerstdagen dat dat niet voor iedereen is het geval. Als we kijken naar de wereld, heeft niet iedereen het goed zoals veel mensen in Nederland dat wel hebben. En ja, daar wil ik bij deze kersttoespraak natuurlijk ook uw aandacht voor vragen. In de gemeente zijn heel veel mensen actief. Verlenen heel veel mensen een bijdrage aan de samenleving. En dat is natuurlijk heel mooi om te zien.
Kerst is iets van vieren. Vieren doe je natuurlijk zoveel mogelijk met elkaar, met familie, met vrienden, met naasten. En ik wens u dan ook namens de gemeente Sluis, namens alle medewerkers, namens de raadsleden, de wethouders, hele fijne kerstdagen toe. En ik hoop dat u hele mooie kerstdagen heeft. En natuurlijk voor 2018 alvast het belangrijkste, heel veel gezondheid toegewenst. Wat een prachtige kersttoespraak. Ja, het blijkt maar. Het is niet voor iedereen een feest. Nee. Dat blijkt. Maar ja, ook daar hebben we een filmpje over. Ja, kijk maar. Gaan kijken. En zit je hier op school? Ja, op het Suncollege, derde klas. En weet je al hoe je de kerstdagen gaat doorbrengen? Samen met mijn moeder, met z'n tweetjes. Gezellig. En is dat elk jaar zo? Ja, we slaan een keer over, maar door onwezenlijke omstandigheden doen we het nu met z'n tweeën. De kerst doorbrengen. En nog speciale plannen? Nee, gewoon met z'n tweeën, gewoon gezellig, samen. Goedendag meneer, waar komt u vandaan? Wij wonen in Breskens. En hoe gaat u de kerstdagen doorbrengen? Nou, dat is nog niet zo zeker, maar ik denk niet dat we er veel aan zullen doen. En is dat altijd zo geweest of is dat veranderd met de loop van de tijd? Ja, het is gewoon financieel heel moeilijk voor ons. En ik zal eigenlijk blij zijn als die kerstdagen voorbij zijn. We zullen waarschijnlijk nog wel naar de kerk gaan. En dat is dan de enige viering die wij op het programma hebben staan. Mijn kinderen en kleinkinderen die wonen een eind weg. Mijn vrouw is een Afrikaanse. En die, maar de vraag wat zij eigenlijk wil, we hebben er ook nog niet zo uitvoerig over gepraat. Maar zover ik het kan inschatten, denk ik niet dat wij veel zullen vieren. En dat heeft dan voornamelijk te maken met om financiële redenen? Ja. Ja. Vindt u het niet vervelend dat u de kerstdagen alleen doorbrengt? Nee, dat ben ik gewend, dus dat is geen enkel probleem. Nee, maakt voor mij helemaal niets uit. Als je verder de familie verder ver weg zit, dan weet je dat je met kerst alleen bent. Maar dat hoeft geen probleem te zijn. Tenminste voor mij niet. Oké, dank u wel. En hoe gaat u de kerstdagen doorbrengen? Nou, mijn man en ik, we gaan naar de kerk met de kerst. En ik ben een Engelse, ik woon hier, ik heb geen familie hier natuurlijk. En de kerk is een grote familie. En de laatste tijd heb ik een ook probleem gehad, nog steeds eigenlijk. Want er vindt heel veel steun van de mensen in de kerk. Het is één grote familie. Zo'n ritje naar de huishouden of naar Tenoos. En dan heb je vrienden nodig. En ik ben niet teleurgesteld. En hoe bent u met die mensen in contact gekomen? Van de kerk? Ik kwam hier en onmiddellijk keek ik rond voor een goede kerk natuurlijk. En ik begon hier in Oostburg en toen later, want alles ging uit elkaar daar eigenlijk, wat jammer was, ging door naar Breskens, ga naar de vergadering. Maar ik moet zeggen, het is niet de vergadering die het was vroeger, het is nu anders. Ik bedoel, het is, hoe zou ik zeggen, meer open, meer vriendelijk. Nog steeds net zo goed, maar ik bedoel laagdrempeliger, dat is het.
En ze doen veel voor de jonge mensen. Ze hebben ieder jaar in de grote vakantie hebben de kinderkanjefeest. Dat is ook geweldig. Alle basisschoolkinderen worden uitgenodigd. En ze hebben 3 dagen lang een beetje feest, liedjes zingen en dingetjes maken, creatieve dingen maken. Hartstikke leuk. Dus ze proberen iets te doen voor de gemeenschap om zich heen. Dat is ook leuk, ja. En wat betekent Kerstmis voor u? Kerstmis? Ja, natuurlijk, de geboorte van Jezus. Ja, ook in Engeland vroeger natuurlijk was ook een familiegebeurtenis en cadeautjes en dat soort dingen. Maar de echte betekenis is natuurlijk de geboorte van Jezus. Dat is ook wel het grootste cadeau wat je ooit kan krijgen. Ja, dat is zo mooi hè, dat die mevrouw er helemaal blij van wordt. Dat vind ik een mooie afsluiting. Ja, dat is ook heel mooi. Zeker, mooi filmpje. Maar... Ja, als we het nou hebben over filmpjes. Daarnet al het filmpje over de taart, onze taart. Nou, ik was eens benieuwd. Het water stond in je mond. Dan gaan we nou echt smikkelen dan. Hoe staat het er nu mee? Ja, doe maar hè. Ja? Laten we maar snel kijken. Van mij is het nog niet af, Jan. Oh. Nee. De taart is bijna klaar. Ik ga er zo de laatste hand aan leggen. Dan doe ik hem in een doos en dan kom ik als een speer naar jullie toe. Dan gaan we lekker proeven. Tot zometeen. Ja, Jan. Hij komt eraan volgens mij hoor, die taart. Nou, laat maar komen dan. Ik ben wel eens benieuwd wanneer dat hij hier in de studio komt. Maar goed, we hebben het over eten, drinken, versieren. Feest. Feest. Wat hoort er nog bij feest? Gezang. Gezang. Ja. Muziek. Muziek. Komt allen tezamen. Ja, bijvoorbeeld. Dus wat gaan we doen dan? Ja, we komen tezamen. Laten we snel kijken.
Aardenburg en zij kwamen tezamen. Ja, jij kwam ook nog een paar keer tezamen met iemand anders, hè? Ja, dat was geweldig. Echt ook waar? weer op dezelfde locatie. Zullen we daar snel gaan kijken? Nou, Ja, ik ben benieuwd. Ik ben Heel benieuwd met wie interessant. jij tezamen komt. Ja. Mijn naam is Joris en hoe beleef ik Kerstmis? Vooral op een rustige, vredige, kalme manier. Want dat zijn de dagen van rust, van kalmte, van stilte. Vanaf Kerstmis naar Nieuwjaar loopt het heel rustig en kalm het jaar uit. En ook de tijd en ook het seizoen en ook het weer maakt dat je rustig wordt. Vandaar, Kerstmis is een rustige tijd voor ons. Zo zit dat. Ik ben Huub Scholz. Ik ben Jolande Weijer. En voor ons is kerst een energetische verbinding. Het energetisch gevoel is belangrijker dan de woorden die gezegd worden. Rosita van Dalen. Gerard van Dalen. En wij vieren een speciale kerst van het jaar omdat we binnenkort, 16 december, 40 jaar getrouwd zijn. Dus dat wordt een hele speciale kerst voor ons. Samen met de kinderen. Met de kinderen naar de kant en de familie. Namens de medewerkers en het bestuur van RTV Scheldemond wens ik u geweldige feestdagen en een prachtig 2018. Volgend jaar hopen wij nog verrassender te zijn, nog meer kwaliteit te leveren en nog meer vrijwilligers te ontmoeten die ons komen helpen. Kees Hoek, de voorzitter van RTV Scheldemond, was dat? Prachtig verhaal. Ik ruik iets. Wat? Ja. Ik ruik iets. Vertel. Nou. Wat ruik jij? Oh, iets lekkers. Nee, ik ook. En wie komt daar nou binnen? Hey. Doe maar snel weg. Snel weg. Nou, alsjeblieft. Dankjewel. Nee, kom eens terug, jij. En wat zeggen we dan? Komt allen tezamen. Kom er lekker bij. Kom erbij. Jongen, want het is belangrijk met kerst. Wij komen er samen, hè? Delen. Ja. Delen, kom erbij. dat is het, hè? Kom erbij, Joost. Kom erbij. Zie ik nou een kers op een taart? Ja, de kers op Wacht de even, taart. we zijn met evenveel kersen als mensen hier. Zo. Nou, dat is wel oké. Het ziet er leuk uit, Ziet er Jan leuk uit, en Angela. We zijn niet alleen. Nee. We hebben nog wat mensen. Misschien is het wel leuk om even te vertellen wie is. Jan, wie staat er? Nou, dat is de voorzitter, hè? Die heb ik net... dag, voorzitter. Meneer Kees Hoek. Wie staat erachter, Jan? Ik kan het niet zien, joh. Nou, volgens mij is dat Benny Jansen. Ja, een van onze cameramensen. En dan? Nou, Angela. Ja, Jamie. Ken je hem? Ja, die ken ik wel. Leuk. Onze taartenmaker. En geluidsman. Nou, leuk dat je er ook bij bent. Nou, dan hebben we hier nog Angela en Jan, hebben we Benny. Benny staat daar natuurlijk. Het is Peter. Dag Peter. Hey, goedenavond. Lust jij ook een stukje van onze taart? Nou. Ja, we zitten in de kerstsferen. We moeten een stukje delen. En dat willen we graag met jou ook doen. En last but not least? Ja, de jongste van het stel, Joost. Oh jee. En Joost vindt het ook leuk om kerst met ons samen te vieren. Ja hoor. Ja, hoor. Nou, zullen wij dan een applausje doen voor wat wij zitten in beeld? Maar daar die, ja, ik denk het wel. Even applaus voor iedereen. Dankjewel. En allemaal een vrolijk kerstfeest. Ja, fijne feestdagen. Ja, en natuurlijk een goed 2018.